We gaan het vandaag hebben over vegetatie en pijlen in stromende wateren. En daarvoor hebben wij drie sprekers geregeld. Dus dat is mooi. Heel even iets over mezelf. Jullie zien mij als het eerste, denk ik voor de eerste keer hier als voorzitter zitten. Ik neem de rol waar van Ernest, die hier normaal zit. En ik mag het stokje even overnemen vandaag. Dus als ik hele gekke dingen doe, dan is dat normaal, omdat ik het nog niet eerder deed. En alles wat ik nog niet eerder deed, dat kan ik waarschijnlijk wel. Zo'n Pippi Langkous uitspraak volgens mij. Dus ik praat het een beetje in elkaar. Maar het grootste deel ligt gelukkig bij de sprekers vandaag. Ik ben benieuwd of wat jullie ervan gaan vinden. Ik ben benieuwd naar jullie vragen straks natuurlijk. Nou, drie sprekers hebben wij. Die gaan zo meteen beginnen. Eerst Alice Penning van Deltares. Zij gaat een overzicht geven over waar komen we vandaan. Wat voor onderzoekers hebben er allemaal gelopen en waar gaan we heen. Ja, dat is een beetje het overzicht. Koen neemt het daarna over. Koen Berends ook van Deltares. Hij gaat wat meer de diepte in met de data. En wat je er allemaal uit kan halen. En de presentaties worden afgesloten door Pim Versanten van AMA's. Hij gaat laten zien hoe een voorbeeld, bijvoorbeeld het RAM. Ik moest trouwens opzoeken wat dat was. Het eerste waar ik op kwam was iets van een wurm uit 1996. Dus het was helemaal niet iets nieuws volgens mij. Maar hoe dat wordt toegepast bij AMA's. En of het wel of niet goed werkt, daar gaat hij iets over laten zien. Wij beginnen zo met drie polls. Dat is even dat je even aangeeft uit welke organisatie je komt. Wat je functie is. En hoe je bij dit webinar bent gekomen. Die gaat Jelle, de waterprof, zo even instarten. Ik wil even kijken op mijn lijstje of ik niks vergeet. Ik denk het niet. Dus als het goed is, zie je nou een dingetje voor je. Een pop-out, een pop-up. En dan kun je eigenlijk gewoon even aanklikken bij welke organisatie je zit, werkt. En dan druk je op verzenden of submit. En dan weten wij over een seconde of bijvoorbeeld 30 wie we hier allemaal aan tafel hebben zitten. In deze digitale ruimte. Willen jullie dat doen? Even ervan uitgaan dat iedereen dat ziet. En als het niet zo is, dan moet je het even in de chat. Oh ja, dat ben ik vergeten te zeggen. Wij behandelen de vragen niet zoveel tussendoor bij de presentaties. Stel je vragen in de chat. Ik heb een sidekick nog. Die zie je nu nog even niet. Dat is Bart. Bart Rezen. En die houdt ook de vragen in de gaten. En dan gaan we kijken welke we kunnen behandelen. Vandaag dit uur. En dat zal denk ik voor het grootste deel ook aan het einde gebeuren. Waar wij dus drie andere polls nog hebben. En ook ruimte voor de vraag. Kijk, ik zie dat wij een hele hoop waterschappers hebben. De helft zo'n beetje. Een deel provincie. Een stukje onderzoek. Ook nog een kwart adviesbureaus. En nog een heel klein beetje terreinbeherende organisaties. Nou, het ontbreekt vandaag aan het Rijk. En de gemeente. En misschien ook niet zo gek. Want die doen wat minder in het waterbeheer. Zoals het waterschap dat doet. Gemeentes hebben ook wel kleine slootjes. Maar dan zullen ze niet zo snel stroombaan maaien doen. Trouwens wel weer in het stedelijk gebied misschien. Maar goed, ja. De volgende poll. Wat is je rol, je functie? Ik kan hem zelf ook aanklikken. Nou, er zit natuurlijk niks bij. Ik zie in de chat ook nog een landschapsarchitect. Die kon, zat er niet tussen. Dat was anders. Ah, kijk. Oké, leuke spreiding. Ja. Een adviseur die schiet eruit. Dus er zijn ook heel veel adviseurs die dan bijvoorbeeld bij de waterschappen werken, die hierbij zitten, denk ik. En daar ook de beleidsadviseurs bij, beheerders, onderzoekers, projectleiders, van alles wat. Ook vrijwilligers, leuk. Dus mooi overzicht. Ja, dan pakken we de laatste poll, hoe je bij dit webinar bent gekomen.
iedereen kunnen kiezen? Dan gaan we het zien. Oké, leuk. Mond-op-mond reclame, heel leuk. Dus via de collega's eigenlijk wel het meeste, zie ik. Aankondigingen, dat zijn denk ik de mensen die al bij het COP meer bekend zijn. Dus dat zie je ook. En de website ook, dus mooie spreiding. En ik zie het nog een beetje anders. Misschien kan diegene die anders zei ook nog het even in de chat zetten. Dat vind ik wel leuk om te zien hoe ze daar zijn gekomen. En dan gaan we over naar onze eerste spreker. Dat is Alice. Ja, ik zal even mijn scherm delen. Als het goed is, zien jullie nu mijn scherm? Ja. Dat klopt, hè? Oké. Nou, welkom allemaal bij dit webinar. Heel leuk dat jullie er zijn. We gaan het hebben over pijlen en vegetatie. En dat is een onderwerp waar we al best wel lang aan werken. We zijn in een aantal kennisprojecten de afgelopen jaren bezig geweest aan dit onderwerp. Er is een TKI-project geweest, dat heet het Dotter-project over ruimtelijk inzicht. Lumbricus, daar zat ook een onderdeel pijlen en vegetatie in, waarbij we data-analyses en veldwerk hebben gedaan. En er is een OBN-project over geweest, waarin we ook een stroombaanmaaienproef hebben gedaan. En daarnaast is er aanvullende samenwerking tussen Deltares en AMA's. Er is ook een delta-fact over dit onderwerp verschenen. Die kan je op de STOA-website vinden. En een van de plaatjes die erin staat, is dit plaatje waarop je een mooi bovenaanzicht ziet van de ene stuw tot de andere stuw. En je ziet vegetatie dat daarin verspreid staat in zo'n stuwpand. We gaan het vandaag over dit soort systemen hebben. Dus over gestuwde beken, vooral ook in landschapsbeken of in agrarisch gebied. Dus we hebben het niet over de grote rivieren. Daar zou je een heel ander webinar aan kunnen wijden. En in die beken, daar wordt heel erg nagedacht over wat kunnen we nou doen om daar ook de kwaliteit van de ecologie te verbeteren. Hè, ze zijn natuurlijk beken die behoorlijk onder verschillende drukken staan, ook vanuit nutriënten en vanuit stagnatie door de stuw, zeker in de droge periode. Dus kunnen we daardoor maaibeheer nou toch nog verbeteringen in de kwaliteit halen? Nou, in het OBN-kennisnetwerk heeft Ralf Verdonschot daar ook aan gemeten. Vooral ook naar de macrofauna gekeken en naar de vegetatie. Van wat nou als je bijvoorbeeld eenzijdig spaart. Dan weet ik niet of jullie mijn muis zien. Zien jullie mijn muis? Of, ja, ik zie de Maarten knikken, heel mooi. He, dus dat je zegt, ik laat één rand staan. Of ik maai een stroombaan leeg in het midden, zodat het bij de randen gespaard wordt. Of doe ritsbeheer waarbij je blokken laat staan. Nou, dan blijkt dat die proeven die hiervoor gedaan zijn in Noord-Brabant, dat die niet zo heel veel biodiversiteit winst voor macrofauna en vegetatie opleveren. Het was ook niet heel eenvoudig om de proeven uit te voeren. Er is ook niet naar vis en amfibieën en vogels gekeken. Hè. Dus we moeten het ook iets breder zien dan alleen dat resultaat. Want het levert natuurlijk wel een enorme diversiteit aan structuren op als je vegetatie laat staan. Dus we zien dat er vooral positief ecologisch resultaat is als je 1 jaar een stuk vegetatie spaart en dan als je het langer laat staan, ja, dan begint dat zo te verslibben en er komt er zoveel organische belasting en woekering van vegetatie bij dat positieve effect weer een beetje teniet wordt gedaan. Dus excessief maaien, het kan ecologische winst opleveren. Maar dat is natuurlijk altijd een vraag van, ja, maar hoe dan precies? Hè? En moet je nou minder maaien of anders maaien? Wat is ecologisch maaien nou precies? Of alterneert naar? En wanneer dan? En hoe dan? Er zijn heel veel verschillende vragen. En dat heeft natuurlijk ook te maken met goed weten waar ze zijn. En hoe dat ook weer koppelt aan alle waterkwantiteitsuitdagingen die je als waterbeheerder hebt. Want we zien, dit zijn foto's die zijn genomen door Pieter van Dijk. Die heeft daar om de 2 weken een foto van met een camera boven een watergang genomen. En je ziet hoe ontzettend snel dat wel niet dicht kan groeien. Hè, dit is vanaf half mei of vanaf begin mei tot eind juni zo'n beetje. Maar je ziet dus hoe ontzettend snel dat kan gaan. Dus je moet goed weten waar die planten zitten in je systeem en hoe snel ze gaan. Dus die dynamiek in ruimte en tijd. Als we daar wat meer van weten, kunnen we dan ook beter voorspellen of anticiperen en ook evalueren hoe ons beheer is. Je ziet dus bijvoorbeeld ook hier een mooi grafiekje, waarin je door het seizoen heen zie je dat, dit heet de manningscoëfficiënt, dus van hoeveel de ruwheid in je systeem, dus hoeveel verstoppen de waterplanten eigenlijk de doorstroming in je systeem, dus hoeveel blokkeren ze.
Je ziet dat als die vegetatie begint te groeien, dan neemt die ruwheid die neemt toe. Dan wordt er hier gemaaid, dan zakt dat naar beneden en dan vervolgens gaat het weer opnieuw groeien. Nou, dat algemene principe, dat kan je dus bekijken in ruimte en in tijd. Hè, dus door de tijd heen en ook maar ook dus in je stuwpan. Hoe zit die vegetatie in je stuwpan? Nou, zit die veel aan het begin van je stuwpan of juist meer aan het eind? Of is het over de hele lengte heel veel of juist heel weinig? En dat heeft invloed op je waterstand. En die waterstanden die worden bij die stuwen gemeten. Dus hier zie je, in dit vakje hier, zie je over de lengte van 400 meter, zie je wat de waterstand is als de vegetatie vooral aan het begin van dat stuwpan zich bevindt. En daar is hij dus hoger, daar is dus ook de ruwheid hoger, dus die blokkeert dat peil. Wat andersom zou zijn, dan zie je dat het waterpeil over de lengte van het stuwpan er anders uitziet. En als je dus weer heel veel vegetatie hebt, zie je ook dat daar verschillen in zijn ten opzichte van als er weinig vegetatie staat. Nou, dat is een algemeen principe, dus daar kunnen we aan rekenen. En we kunnen daar ook aan rekenen door de tijd heen. Dus hier heb je ook weer een stuwpan. Dit is even gewoon allemaal conceptueel, hè, om een beetje te proberen te begrijpen van hoe werkt dat nou. En je ziet over dat stuwpan, zie je die ruwheid. Hier, dat is het grafiekje eronder. En hieronder de begroeiing. En die begroeiing, die is er vanaf februari tot in het voorjaar van het volgend jaar. En over dat hele stuwpan hebben we een langzaam groeiende plant en één sneller groeiende plant. En die zit alleen op dit kleine stukje hier, dus vlak voor de 2000 meter. Nou, wat gebeurt er nou als we gewoon eens even gaan het filmpje laten lopen van wat is dan... dit doe ik verkeerd. Ik moet even goed hier op zo. Dan zie je dat die omhoog gaat in juni. Je ziet hier dat die snelle groeier, die begint in juni ineens heel hard te groeien in dit stukje. En je ziet gelijk dat het waterpeil dan ook omhoog schiet. Dan laat ik hem een stukje doorgroeien. Dan zit hij op zijn maximum. En je ziet dus dat er een anderhalve meter extra water staat ten opzichte van het peil aan het eind van de plant. En dan gaat die plant weer dood en dan zie je dat weer inzakt. Nou, dit is wat er in feite het hele jaar door gebeurt in je stuwpan. Alice? Ja? Dus die onderste lijn, is dat die... wat is het verschil met die onderste en die bovenste lijn? Dit zijn deze twee lijntjes, bedoel je? Ja? Die hebt een langzame groeier, maar die doet dus heel veel. Die heeft veel minder begroeiing. Die komt maar tot 20%. Maar die snelle groeier, die bedekt dan wel 80%. Dus 20%, dat is dat stukje hier rechtsonder. De 80%. Dat is dat als hij helemaal vol staat. Ja. Nou, en dan zie je, ik zal hem nog een keer spelen, dat is omdat het zo ontzettend, het gaat heel snel. Zie je dat hier gaat ineens dat pijl, ops, flink omhoog. En dan zakt het ook wel weer in. Dus het idee was, kan je nou die snelle groeier alleen aanpakken? Want die heeft heel veel invloed. Nou, daar hebben we in het Dotterproject toen naar gekeken, van kun je die eruit halen? Zijn er nou technieken om beter vlakdekkend in kaart te brengen wat voor vegetatie waar zit? Dat is met de nieuwe camera's die ook infrarood hebben. Op drones is er bij AMA's gekeken van wat nou als we dat in beeld brengen met een drone. We zijn zelfs in Korea wezen testen. Hier zie je een foto die ook vanaf de drone is genomen. Er is toen een proef gedaan waarbij we eerst die vegetatie... Hier zie je van bovenaf, hier staat Rob Vraaien van Waterschap. Die is bezig om de stroomsnelheid te meten. Je ziet dat in het water sommige stukken helemaal dicht begroeid zijn en andere wat minder. En je ziet in het infraroodbeeld, zie je die onderwaterbegroeiing, zie je een stukje beter. En toen hebben we gekeken van wat gebeurt er dan als je die vegetatie in kaart brengt over een heel stuwpand weer van 400 meter. En zowel voor het maaien, dus dat is die blauwe lijn, dat is wat is dan de bedekkingsgraad. En wat is de bedekkingsgraad na het maaien? Nou, dat kan je met dit soort beelden best wel goed in kaart brengen. En je ziet ook dat er hier rond de 300 meter een stuk is. Ja, er stond eigenlijk niks. He, dan ben je water aan het maaien. Dus dat zijn dan van die overwegingen van hoe erg is dat? Want je moet er wel langs, je moet er dus wel wat doen. Maar ja, met een drone kan je niet je hele gebied doorkruisen. Dat kost gewoon veel te veel tijd. Dat is veel te ingewikkeld. Dus toen hebben we ook gekeken, kunnen we dat nou opschalen? Bijvoorbeeld met satellietbeelden. En kunnen we op zoek gaan naar hotspots waar heel vaak heel veel vegetatie zit. Zodat je die misschien als beheerder net even wat beter in de gaten kan houden. Dat je ook weet van, nou, dit zijn eigenlijk de plekken waar vaak zoveel zit. Heeft het zin om daar specifiek op die plek wat vaker terug te komen? En dan blijkt uit een analyse, dit zijn beelden vanaf Sentinel.
Dus dat is een satelliet die komt heel vaak over. Dit is van 2017 tot 2020. Hebben we alle beelden van samengenomen. Dan hebben we voor een stuk van de lijngraaf, dat is een gestuurd systeem, dat komen jullie deze webinar nog vaker tegen, gekeken waar zitten dan die hotspots en die komen er wel uit. Hier zie je één zo'n rood stukje, dus daar zit vaak veel vegetatie in dat systeem. En als je dat dan dus ietsje meer in detail gaat bekijken, dan zie je dat er hier in deze bocht veel vegetatie zit ten opzichte van de andere stukken. En het is een gemiddeld beeld over meerdere jaren. En dat kan helpen bij de evaluatie van waar je naartoe wilt gaan. Maar ja, aan de andere kant, uiteindelijk moet je al je vegetatie en al je watergangen wel maaien om voldoende doorgang van water te garanderen. He, dus uiteindelijk zie je dat in de praktijk toch vaak wordt gezocht, nou ja, kunnen we toch maar een heel stuwpand maaien, want anders moet je steeds terug. Dus dat is veel handiger. En dan moet je kijken, is er dan voldoende ruimte om bijvoorbeeld wat vegetatie te laten staan? Is er ruimte om bijvoorbeeld een stroombaan te maaien? En hoe breed moet die stroombaan dan zijn? Dus dan zit je bijvoorbeeld, dit is ook een plaatje waarbij is gekeken van wat is nou de breedte van zo'n watergang? Is die heel erg krap? Of is die juist heel erg ruim? En dan hebben ze nog een basis tussenin zitten. En dat geldt ook voor de bovenruimte. Dus eigenlijk van wat is de vorm van het bakje? En wat kan je dan dus al naar gelang die ruimte die je hebt, wat kan je dan doen in termen van maaien? Nou, we hebben dat getest met waterschap Rijn en IJssel. En daar is een filmpje van gemaakt. En ik kan wel heel veel slides aan jullie laten zien. Maar ik denk dat het filmpje eigenlijk ook een goede manier is om het uit te leggen. Dus we gaan nu even het filmpje instarten als Jelle dat kan doen. Omdat je even een beeld krijgt van wat houdt dat stroombaanmaaien in. En wat voor proef is daar precies gedaan. Oh, die was niet nodig. Ik stop met sharen en dan kan Jelle hem inzetten. Ik ben Felix Bokkers, ik werk bij het waterschap Rijn en IJssel. We staan hier bij de Eerste Beek in Almen. En hier willen we vandaag de bodem gaan maaien met een maaiboot. Stroombaanmaaien willen we hier gaan doen. Vorig jaar hebben we een proef gehad om te gaan maaien. De beek is 10 meter breed bijna. Maar we maaien een strook van 4 meter in het midden. En dat is voldoende om het water af te voeren. Het is ook belangrijk als de zijkanten blijven staan voor de natuurontwikkeling. Zo bespaar je heel veel nesten van eenden en meerkoeten. En de zijkanten ook voor de kikkers, voor de kikkerdrillen, als de eitjes allemaal uit kunnen komen. Het stroombaanmaaien op zich heeft voor het onderhoud weinig invloed op, tenminste nu. In het najaar hebben we alleen veel meer massa, dat is het nadeel. Maar omdat we alles toch in het water gooien en laten afdrijven, dan halen we het eruit met de kraan en dan hebben we er voor de rest van het jaar ook geen last meer van. Ik ben Alice Penning, ik ben aquatisch ecoloog bij het onderzoeksinstituut Deltares. En we zijn daar veel bezig met werk aan bouwen met de natuur. We hebben in het kader van bouwen met de natuur in de Eefse Beek onderzocht in hoeverre stroombaanmaaien effect heeft op zowel de afvoer als de waterkwaliteit. We hebben daarom een proef uitgevoerd hier in dit traject waar we nu aan het kijken zijn. Om te kijken hoe breed zo'n stroombaan nou precies moet zijn om effectief te zijn in die afvoer. Of hoe breed die minimaal moet zijn, maar ook hoe breed die maximaal moet zijn. We hebben daarom in de beek zelf eerst een traject van 2 meter breed gemaaid. En we hebben daarna een proefgolf door de beek heen laten stromen van 1 kubieke meter per seconde. Normaal is de basisafvoer in deze beek rond de 0,3 meter per seconde. Dus 1 kubieke meter per seconde is vrij hoog. Tijdens die afvoergolf hebben we gemeten wat het effect is van deze afvoergolf op de pijlen. Daarna hebben we hetzelfde gedaan een dag later met een stroombaan van 4 meter breed. En we hebben het nog een keer herhaald met een stroombaan van 6 meter breed. We zien dat uit de proef blijkt dat het maaien van een 2 meter brede stroombaan in deze beek wel effect heeft. Maar dat een breedte van 4 meter eigenlijk optimaal is. Het nog verder verbreden naar 6 meter breed is eigenlijk niet meer nodig. Dus daarmee kan je een deel van de vegetatie laten staan en ook je maai-inspanning verminderen.
en tegelijkertijd voldoende capaciteit hebben om een afvoergolf van 1 kubieke meter door te laten stromen. Tijdens de maaiactiviteit zelf met de maaiboot hebben we ook gemeten wat de waterkwaliteit is en hoe die verandert door het maaien. We hebben gekeken naar bijvoorbeeld zuurstofverschillen, naar troebelheidsverschillen. En blijkt dat dat heel erg meevalt. De maaiboot is een weinig verstorende manier van maaien en is daardoor juist heel dus gunstig voor de ecologische waarde in de beek. Het meerwaarde van stroombaanmaaien is als je op die manier 2 doelen tegelijk kan behalen. Je kan doelen voor je waterkwantiteit en voor je ecologie in 1 activiteit samenspannen. Je weet wat je wel voldoende afvoer kan genereren, maar je weet ook dat je voldoende vegetatie kan laten staan die structuur en habitat kan bieden voor heel veel verschillende soorten. Het is dan ook altijd heel erg belangrijk om te beslissen, moet er worden gemaaid of moet er worden gebaggerd? En wat is in dit geval het beste voor zowel je ecologische doelen als ook voor je waterkwantiteitsdoelen? De Eefse Beek is een vrij ruime beek en stroombaanmaaien kan hier heel erg goed. Uiteindelijk moet voor elke beek afzonderlijk worden bepaald of je wel of niet kan stroombaanmaaien. Zeker in hele krappe systemen moet je een goede kennis hebben van hoe het systeem functioneert. Goede data is daarbij echt onontbeerlijk. De proef die hier is uitgevoerd in de Eefse Beek is uniek in zijn soort. En dat komt omdat we hier de mogelijkheid hadden om zo'n 1 kubieke meter proefgolf door het systeem te laten stromen. Bovenstrooms hebben we de stuw handmatig kunnen instellen om die hoge afvoer te creëren. Tijdens de proef was de samenwerking met het waterschap dan ook essentieel om ervoor te zorgen dat we de juiste condities konden creëren om goede metingen te maken. Nou, zoals jullie zien, hier links hebben we nu als proef, tenminste voor 7 jaar geleden zijn we eraan begonnen, hebben we 7 jaar lang hier niks meer gedaan, hebben we niet gemaaid. Alleen in het voorjaar halen we alleen het houtafslag eruit. Maar voor de rest hebben we hier samen met de buurman als proef niet maaien en dan willen we de natuurontwikkeling bekijken. En nou blijkt dat gewoon de ijsvogels zijn hier veel meer en veel meer eenden nu. Want vroeger konden de eenden niet, ja, zich nergens verstoppen. En nu zitten koppels eenden zitten hier nou op de beek. Dus het is in ieder geval een geslaagde proef voor ons. En het waterschap vindt dat ook. Dus mogen we eens even kijken of we dit kunnen voortzetten en doorzetten. Ja, dat filmpje is gemaakt samen met het bouwen met het natuurnetwerk van STOA. Koen die gaat nu verder om wat te vertellen over de data-analyses en wat we daar allemaal aan informatie uit kunnen halen. Koen, voor yours. Dankjewel, Alice. Ik zal mijn scherm delen. Als het goed is, zien jullie mijn scherm, Maarten? Ja, mooi. Oké, allemaal. Leuk dat jullie er zijn. Ik ga jullie iets vertellen over hoe we de data, hoe we en de kennis die we hebben ontwikkeld in de voorgaande projecten waar Alice over sprak, hoe we die nou konden benutten en wat voor data we daar daadwerkelijk uit hebben gehaald. Het doel was dus eigenlijk een soort praktische toepassing te vinden van de kennis die wij hebben opgedaan in onder andere het Lumbricus pijlen- en vegetatieonderzoek. En wat we daar hebben gevonden als mogelijke toepassing, ligt in het volgende. Bij waterschap A en Maas is er een kaart gemaakt, dat heet de beheermargekaart. En die kaart die beschrijft welke beken ruim gedimensioneerd zijn. Ten opzichte van de afvoer die daar, de maatgevende afvoer die daardoor heen gaat. En dat op zich is al een hele mooie kaart om een beken te kunnen identificeren binnen een heel beheersgebied. Die mogelijk aandacht verdienen. En we wilden deze kaart eigenlijk gebruiken en uitbreiden met kennis over vegetatiedynamiek. Dus hoe snel groeit vegetatie in beken en wat voor effect heeft het dan op pijlen? En met deze 2 informatie bij elkaar willen we dan een maaimargekaart maken. En de meerwaarde van vegetatie op zo'n beheermargekaart is dat we niet alleen maar zien welke beken zijn ruim gedimensioneerd voor de afvoer, maar ook welke beken zijn gevoelig voor vegetatiegroei. Dus waar heeft vegetatie relatief veel effect, zien we. En waar kan dat leiden tot waterschade?
kort uitstapje eerst naar die vegetatiedynamiek. Want ik dus beloof dat ik de diepte een beetje in zou gaan. De invloed van vegetatie bestaat eigenlijk uit twee onderdelen. Ten eerste hebben wij de invloed van vegetatie op wat we stromingsweerstand noemen. Nou, ik heb maar 10 minuten. Ik kan nu niet een heel college geven over vloeistofmechanica. Maar weerstand, stromingsweerstand, hoe hoger de stromingsweerstand, hoe hoger je waterpijlen komen te staan met dezelfde afvoer. Wat we in deze grafiek zien, is dat deze weerstand, stromingsweerstand, afhankelijk is van afvoer. Of eigenlijk stroomsnelheid. De reden hiervoor is dat waterplanten, vooral waterplanten, bij hogere stroomsnelheid gaan liggen. En ze gaan stroomlijnen met de stroming. En dat verlaagt hun weerstand. Dat zien we ook hier heel duidelijk terug. De les die we hier ook had kunnen trekken is dat een constante manningcoëfficiënt eigenlijk alleen een goede benadering is bij relatief hoge afvoer. Dat zien we ook terug bij dat grotere stromingsmodellen. Dat een constante manningcoëfficiënt eigenlijk alleen maar een goede aanname is wanneer de waterdiepte vrij groot is vergeleken met de hoogte van de vegetatie. De tweede ingrediënt is de groei van vegetatie. Dat hebben we ook bekeken. En dat hebben we bekeken ook weer via de manningcoëfficiënt. Nou, waarom kijken we dus zo vaak naar die ruwheid? Dat doen we aan de ene kant omdat we geen directe observaties hebben van waarneming van planten. Over een periode van, laten we zeggen, 15 jaar. Over het hele beek. Dus daarom kijken we liever naar het effect van vegetatie dan naar de vegetatie zelf. En we kijken naar de ruwheid en niet naar de waterstanden direct. Omdat we dan het effect van bijvoorbeeld de benedenstroomse stuw, maar ook van afvoer eruit halen. Want immers, waterstand kan ook beïnvloed worden doordat de afvoer wordt verlaagd. Of doordat de stuw benedenstrooms wordt opgezet. Nou, dat willen we niet in onze data hebben. Daarom kijken we naar de afvoer. In dit soort grafiekjes, dit soort tijdlijnen, zien wij een groei. De lijn, zeg maar, de kleuren hier, dat is het model. Deze rode stipjes, dat zijn de metingen. En wat we hier terugzien is een maaimoment. Maar we zien dat het model voorspelt dat de vegetatie verder zal stijgen. Maar dat we in de metingen zien dat die opeens omlaag gaat en laag blijft. Nou, dit zien wij eigenlijk, we hebben 15 jaar ongeveer bekeken. En we zien ieder jaar op ongeveer dezelfde periode zien wij die ruwheid afnemen. En we hebben dat samen met beheerders van AMA's bestudeerd en gekeken, nou, dat zijn waarschijnlijk de maaimomenten. Het interessante is dat we een aantal grote maaimomenten vonden, eigenlijk in ieder jaar, maar we weten dat het niet alle maaimomenten zijn. Dus de maaimomenten die we hierin terugvinden, dat zijn wat we noemen effectieve maaimomenten. Dus maaicampagnes waarbij de ruwheid effectief is verlaagd. En dat is dus lang niet bij alle maaimomenten het geval. Vervolgens, oké, we weten dus hoe waterplanten werken. Hoe kunnen we dat nu naar iets praktisch brengen? Wat kunnen we daarmee? De volgende vraag is dan, oké, we weten hoe waterplanten werken. Hoe werkt dan pijlbeheer? En daarvoor hebben wij de nota pijlbeheer van AMA's onder de loep genomen. Nou, dat is iedereen die nog niet gelezen heeft, het is een prachtig stuk werk. Het leest vrij makkelijk zelfs. Het is online zo te benaderen. Ze hebben ook hele mooie plaatjes in, zoals deze. Waarbij een aantal termen genoemd worden die erg belangrijk zijn. Zoals de beheermarge, de maximaal minimaalpeil. Een conserveringsmarge, die vooral wordt gebruikt om de boel te vernatten wanneer dat nodig is in een droge zomer. En de drooglegging. Een drooglegging, dat is de afstand tussen het maaiveld en tussen het maaiveld en het pijl. Dat drooglegging is belangrijk, omdat er kan al waterschade optreden wanneer die drooglegging kleiner is dan 40 centimeter. Want op dat moment kan je dan niet meer met zwaar materieel langs je beek rijden zonder de boel kapot te rijden. Dus dat hebben we als uitgangspunt genomen, deze nota, om verwachte pijlen te koppelen aan verwachte schade. Goed, de volgende stap, nu we dit weten, is oké, we weten hoe de waterplanten werken, we weten wat we ermee willen. Hoe schalen we dit dan op? Want die studies die we hebben gedaan, het waren allemaal vrij intensieve studies. Daarvoor hebben we, en ik zal zo een paar, een stromingsdiagram jullie kant gooien. Daarvoor hebben wij een routine opgetuigd, die een stuk sneller werkt en waarmee we de hele lijngraaf konden doorrekenen. De uitdaging bij zoiets is berekenen hoe pijlen doorwerken over een heel pand naar boven stroom.
Hè, dus je hebt een benedenstrooms, heb je een waterstand. Je hebt een bepaalde vegetatie over je pand. En dat werkt naar bovenstrooms door. Voor dit soort berekeningen heb je een hydraulisch model voor nodig. En er zijn een aantal keuzes daarin. Aan de ene kant heb je de wet van Manning. Die is vrijwel bij iedereen bekend, vermoed ik. En aan de andere kant heb je echt een hydraulisch model support zoals SOBEC, of Delft 3D. Nou, de wet van Manning kunnen we in dit geval niet gebruiken, omdat wij niet te maken hebben met wat we uniforme stroming noemen. Omdat er een stuw zit en die beïnvloedt een waterstand nog tot bovenstrooms. En dan is de wet van Manning niet van toepassing. Daarom gebruiken wij, en SOBEC, dat is een beetje een trager model. Het is redelijk snel vergeleken met Delft 3D, maar nog steeds vergeleken met datamodellen traag. Dus we gebruiken iets ertussenin. Dat heet het dottermodel. Dat is een verhanglijnmodel. In technisch term een Belanger-model. Daar zal ik niet al te veel op ingaan. Nou, we hebben hiervoor een werkwijze opgetuigd. Dit is niet heel erg interessant. Wat vooral interessant is wat we eruit halen. We stoppen heel veel informatie erin. Zoals waterstanden. Gemeten afvoeren. We doen er wat validatie op. We rekenen door met het hydromodel om de ruwheden eruit te krijgen. En we doen dan een analyse van de vegetatie die daarin heeft moeten staan. Nou, dat ziet er dan zo uit. En dit zijn een aantal figuren. Ik zal jullie niet vragen om heel de figuur te bestuderen, maar vooral de headlights geven. Als we hier links beginnen, hier zien we eigenlijk het vegetatiesignaal. Dus in welke maand denken wij dat er veel vegetatie heeft gestaan op basis van de waargenomen opstuwing en weerstand. Nou, bijna bij elke week zien we natuurlijk dan dat in de zomer dat zien we wat meer vegetatie staan, in de winter zien we wat minder. En dit is gemiddeld. Dus gemiddeld over 10, 15 jaar, afhankelijk van welk pand we naar kijken. We kunnen ook berekenen hoe gevoelig is de beek voor vegetatie. Nou, deze beek is vrij gevoelig voor vegetatie. Dus we zien hier bijvoorbeeld dat de waterstand bovenstrooms, dat vegetatie daar 2 tot 3 keer zoveel opstuwing kan veroorzaken als de benedenstrooms stuw. En dat zijn dus knoppen waar je dan als bestuurder aan kan draaien. Nou, en tot slot kunnen we met het model dan doorrekenen. Wat is dan dit is een QH-relatie. Als we gaan extrapoleren naar hogere afvoeren, naar maatgevende afvoeren, wat verwachten wij dan dat de waterstand wordt bij bijvoorbeeld de maximale vegetatie? En daarmee kunnen we bekijken wanneer verwachten we dat er waterschade gaat optreden. Nou, dit soort informatie is wat nog technisch, dus dat slaan we plat naar 2 indicatoren. In de eerste plaats de gevoeligheid van een pand voor vegetatie, van laag tot hoog. En een stoplicht dat zegt, is er bij een bepaalde afvoer kans op schade? En dat is hoe wij zo'n maaibeheermargekaart hebben gebouwd. Deze maaibeheermargekaart, dat hebben we gepresenteerd bij AMAAS. Hebben we ook vooral met beheerders en de vakmensen gediscussieerd. En dit zal ook terugkomen in een poll later, want ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Dit is het einde van mijn presentatie. Ik wil jullie nog kort de maaibeheerkaart laten zien. En dan draag ik het over aan Pim. Oké, wat jullie hier zien is de leigraaf. Dus als ik even uitzoom, waar zijn we in Nederland? Dat is gevaarlijk om te doen natuurlijk, kijk. Hier hebben we Nederland. Het is Brabant, nabij Uden. En dit is de leigraaf. Het is een zijstroom van de A. Dus uiteindelijk stroomt die uit op de A. Dit zijn de stuwen. En tussen de stuwen in hebben we de panden. En per pand hebben we dus berekend wat de opstuwing, wat de invloed van vegetatie is. Nou, bij 1 jaar zien we eigenlijk dat er maar 1 pand is dat wat krap is. Dus die is al gevoelig voor vegetatie. Als we naar een afvoer die eens in de 25 jaar voorkomt, dan zien we dat een aantal andere panden mogelijk kans kunnen krijgen op waterschade. Maar zelfs als we naar eens in de 100 jaar gaan, dan zien we niks rood worden. Dat betekent dat dit eigenlijk een beetje een saaie beek is. En dat is ook wat de beheerders tegen ons zeiden. Hij is ruim. Weinig kans op schade. Als we klikken bijvoorbeeld op dit pand, dan zien we dat inderdaad, dat pas bij eens in de 25 jaar, hè, iets eerder zelfs, dan zien we dat die kans op schade, dus die drooglegging van minder dan 40 centimeter, dat die doorschreden wordt. We zien ook dat dit pand dus een zeer hoge invloed heeft van vegetatie. Dus het is gevoelig, de waterstanden hier. Maar omdat die breed is gedimensioneerd, wordt het nooit rood.
ook al is die zo gevoelig. Nou, we hopen dat op deze manier een nieuw inzicht te geven in wat is nou de invloed van vegetatie op pijlen. En met deze laatste demonstratie wil ik het overgeven aan Pim. Ja, kom ik dan vanzelf in beeld of hoe werkt dat? Koen is nog aan het delen, dus die moet delen stoppen. Ik moet delen stoppen, oké. Okay. Dan kan jij gaan delen, neem ik aan. Ik ben niet de grootste technicus, maar ik zie nog steeds het kaartje van Koen. Ik zie Koen ook zoeken naar... Ik zoek naar de... Ah, wacht hier, stop share. Okay, ik heb het gevonden. Ja. Nou, Pim, aan jou nog het woord. Het is tussen 10:30 en 5:30, dus als het lukt in... Ik ga mijn best doen. En dan pakken we de pols nog erachteraan. Dat kost toch stiekem meer tijd dan we hadden verwacht aan de voorkant. Ik ben dus Pim van Zanten. Ik werk als data scientist bij AMA's. En ik ga wat vertellen over ons RAM. Dat staat voor Real-Time Advies Maaien. Dat is een dashboard wat we hebben gemaakt. Ik ben eigenlijk niet bij de initiële ontwikkeling betrokken geweest, maar wel later bij de doorontwikkeling. Ik ben dus ook geen gebruiker zelf, dus gebruikservaringen komen dus een beetje uit tweede hand. We zien uw presentatie nog niet. Ja. Nee, laat jullie eerst even zien wie ik ben. Real-time advies maaien dus. Het idee daarachter, we wilden het eigenlijk zo simpel mogelijk houden. Je ziet hier een grafiek van het verloop van een waterstand over een zomer, in dit geval 2020. En dit is de waterstand, die is aan de benedenstroomse zijde van een stuw gemeten. Oftewel, dat is aan het bovenstroomse eind van een heel stuwpand. Dus daar heb je het maximale effect van eventuele opstuwing die in dat stuwpand plaatsvindt. Nou, dit is een heel klassiek voorbeeld. Je ziet hier dat weken het pijl toeneemt. En dat kan eigenlijk niet anders dan dat betekent dat er steeds meer vegetatie in die beek groeit. En op een gegeven moment zie je het weer hard omlaag gaan. En dat zijn inderdaad momenten waarop er gemaaid wordt. Nou, dit zagen wij in onze meetgegevens. Dus we dachten, dit moet toch bruikbaar zijn om... Ja, dat te kijken van als wij zeggen van wat mag niet hoger dan bijvoorbeeld in dit geval 10,5 komen. Dan kunnen we aanzien komen wanneer we zouden moeten maaien. En daar kunnen we een mooi dashboard van maken. Is natuurlijk vegetatie niet het enige dat voor eventueel waterstandstijging zorgt. Dat kan natuurlijk bijvoorbeeld ook gewoon toename van afvoer zijn. Of iemand draait beneden strooms aan de stuw en dan verandert het pijl natuurlijk ook. Dus wat je eigenlijk wil, is een model maken waarbij je de relatie legt tussen afvoer, beneden strooms pijl en het verval eigenlijk in het stuwpand. Daarmee kun je dan uitrekenen wat dan je verwachte pijl is, zeg maar. En al het pijl wat je daar nog bovenop hebt, dat nemen we dan aan dat dat door vegetatie komt. Nou, dan maken we dus, proberen we dat aan elkaar te koppelen. Dus je ziet hier op de horizontale as het debiet, op de verticale as dat verval. Dus dat is het hoogteverschil binnen het stuwpand. En dan met het kleurtje staat nog aangegeven wat het benedenstroomse pijl was. Nou ja, goed, het gaat er in ieder geval om. Je ziet, er is in dit geval een relatie. Dus waarschijnlijk, als we dit proberen te modelleren, dan komt er wel iets redelijks uit. Wat ik hier nog wel bij moet zeggen trouwens, dit zijn natuurlijk gegevens van de wintersituatie, omdat we ervan uitgaan dat er in de winter een onbegroeide situatie is. Dus dat alle variatie in het verval alleen komt door dan inderdaad de biet of het benedenstroomse pijl. Dat blijkt in dit geval best goed te gaan. Dus dit is op de horizontale as wat we gemeten hebben. En op de verticale as wat we dan berekenen op basis van dat modelletje. Nou, er zit wel wat spreiding op. Dat komt omdat we
meerdere winters hier bij elkaar gegooid hebben. Dat hebben we toch voor gekozen, omdat je anders soms een winter hebt waar bijvoorbeeld heel weinig debiet is. En dan heb je dus vrij weinig spreiding of bereik, kan ik beter zeggen. En dat vonden we nadelig. Dus hebben we toch maar meerdere winters bij elkaar gegooid. Zodat je wat meer bereik in je metingen krijgt. En dus wat meer algemeen geldende modelletje krijgt. Dan uiteindelijk hebben we dat voor heel veel stuwpanden gedaan. Nou, je ziet dat dat helaas niet overal even goed werkt. Dit zijn dus allemaal grafiekjes van gemeten ten opzichte van berekend. Het blijken dus meerdere stuwpanden te zijn, waar dus kennelijk ook nog allerlei andere factoren van invloed zijn op het peil, waar we dan geen meetgegevens van hebben. Dus dat kunnen bijvoorbeeld zijwaterlopen zijn of nog andere dingen die daar spelen die kennelijk invloed hebben. Soms merk je dat bijvoorbeeld er echt grote verschillen zijn tussen winters, het ene jaar of het andere jaar. Kijk, ja, het is natuurlijk toch maar hoe de laatste maaibeurt is uitgevoerd, hoe zo'n beek de winter ingaat. En dat kan dus best wel verschillen. We hebben hier nog niet echt per stuwpand in detail gekeken van zou je dat model nog aan moeten passen. Maar dat is dus eigenlijk wel bij deze alvast een tip. Dat is dus waarschijnlijk wel echt nodig dat je voor ieder stuwpand individueel moet gaan kijken. Ja, hoe krijgen we hier een goed werkend modelletje? Nou, zo ziet dat dashboard er dan uit. We hebben dat gemaakt in Power BI. Dat is een tool van Microsoft, wat de meeste waterschappen in hun Microsoft licentie hebben. Dus daar zou in principe iedereen mee moeten kunnen werken. Het bestaat eigenlijk grofweg uit twee schermen. Dus linksboven zie je het hoofdscherm. Nou, in dit geval ook weer de lijgraaf, die ook bij Koen al naar voren kwam. Met 14 stuwpanden. En voor elk stuwpand wordt er aangegeven of er actie nodig is. Je ziet daar onderaan staan welke acties gedefinieerd zijn. De bepaling of een bepaalde actie nodig is, wordt gebaseerd op het overschrijden van bepaalde grenswaarden. Die grenswaarden die zijn voorlopig nog steeds gebaseerd op de historie. En daar zijn gewoon gekeken hoeveel verval hebben we de afgelopen 8 jaar of zo gezien in de metingen. En er zijn gewoon bepaalde percentielen gepakt. En aan opvolgende acties zijn gewoon aan bepaalde percentielen gekoppeld. Daarvan, daar kom ik zo nog op terug, dat blijkt niet de ideale aanpak te zijn. Maar eerst nog even naar een detailscherm, die zie je rechtsonder. Dus dat is een scherm wat je krijgt als je op één specifiek stuwpand klikt. En hier zie je dus duidelijk terug dat het blauwe bandje, dat blijft het hele seizoen ongeveer even breed. Want dat is omdat ook de afvoer ongeveer gelijk blijft. Dit is namelijk een beek waar wateraanvoer op zit en die is redelijk constant door de hele zomer. Maar je ziet dat de invloed van de begroeiing, die dus door de groene kleur wordt aangegeven, dat die telkens toeneemt en na een maaibeurt weer omlaag gaat. Eigenlijk is dit in grote lijnen al wat ik wilde vertellen. Even hoe dit nog bij ons dan in de praktijk uitpakt. Ja, wat in de praktijk gewoon heel lastig blijft, is dat het beheerders zeggen van dat is mooi als een dashboard zegt dat ik moet maaien. Maar dat kan vaak helemaal niet zomaar. Want we hebben nou eenmaal een maaibestek. En die aannemer heeft de ruimte om in een periode van enkele weken zelf te bepalen welke waterloop die wanneer maait. Dat is niet helemaal zwart-wit. Soms is er nog wel wat mogelijk. Maar het is nou helemaal niet zo dat als het dashboard voor ineens heel veel waterlopen tegelijk zegt er moet nu gemaaid worden, dat dat dan ook meteen op al die plekken kan. Zo werkt dat natuurlijk helaas niet. Dat maakt een beetje dat het RAM bij ons nu vooral als gewoon een soort extra hulpmiddel wordt gebruikt. Of vaak ook zelfs pas achteraf
wordt aan het eind van de zomer wordt gekeken van, nou, wanneer hebben we gemaaid? Wanneer heeft het dashboard gezegd dat we hadden moeten maaien? En nou, in hoeverre komt dat dan overeen? Een ander ding waar we in de praktijk nu ook nog mee zitten, is dat, wat ik zei, die grenswaarden, die zijn gebaseerd op de historie. Nou ja, er zijn dus stuwpanden waar eigenlijk nooit verval is. Dat zijn zulke groot gedimensioneerde stuwpanden. Ja, daar is het verval bijna nooit meer dan enkele centimeters. Oftewel, en, daar, dat zou dus, en omdat we die grenswaarden wel eruit hebben gehaald, zegt dat dus dat als het verval op een gegeven moment maar liefst 1,5 centimeter is, dat je zou gaan moeten maaien. Terwijl, ja, dat is dan natuurlijk helemaal niet per se zo. Daarom, en dat is een van mijn twee adviezen, wat we hier intern nog moeten doen, dat staat daar onderaan. Ja, gebruik de kennis die je hebt over zo'n stuwpand, bijvoorbeeld op basis van zo'n beheermargekaart die Koen al liet zien, die er bij ons gemaakt is, om grenswaarden van daadwerkelijke pijlen te bepalen. En om dan te kijken of je die verticale ruimte die je in een beek hebt, zo goed mogelijk kunt benutten. Daarnaast merk je gewoon dat dit dashboard is real-time. Er worden actuele metingen voor gebruikt. Maar ja, omdat het in de praktijk vaak helemaal niet zo real-time toegepast kan worden, ja, is dat real-time aspect heeft tot nu toe nog niet heel veel toegevoegde waarde. En is misschien ook de vraag of dat überhaupt kan. Dus is het misschien beter om eerst gewoon te beginnen zo'n analyse te doen op basis van metingen die je hebt. Dus overal in stuwpanden waar je dat soort metingen hebt, kun je zo'n analyse maken. Misschien zelfs ook met de tool die Koen net liet zien. Ik denk dat dat daar heel goed bruikbaar voor is. En op basis daarvan een my planning op te stellen. Want wat we wel al gezien hebben, vooral in het benedenstroomse deel van de Leigraaf, wat heel erg overgedimensioneerd is, dat de beheerders aan de hand van wat ze in het dashboard zagen, tot de conclusie kwamen, ja, oké, we maaien hier gewoon te vaak en dat kan minder. En daardoor wordt het dus al minder gemaaid in de planning, in die stuwpanden. Dat is eigenlijk wat ik hier vandaag wilde brengen. Dankjewel. Dankjewel, Pim. En Koen en Alice. Dat was een hele hoop. Dat duizelt mij wel nog flink na. Je moet ook wel een beetje erin zitten om het allemaal goed te kunnen volgen. Ik vind het wel heel interessant. En een uurtje is veel te kort voor dit, maar het geeft misschien wel een heel mooi beeld. Omwille van de tijd, want we hebben nog 10 minuutjes en ik wil hier nog een paar minuutjes aan het einde met jullie hebben, ga ik even kijken hoe we het gaan doen. De 3 pols, dat is denk ik te veel van het goede. Maar ik wil toch kijken of we het toch even kunnen doen. Of er moeten echt prangende vragen zijn. Maar ik wil Jelle vragen, want volgens mij kunnen we die pols best wel even laten zien. En dan kun je daar binnen een 30, 40 seconden een antwoord geven. We gaan het gewoon doen, want daar hebben ze ook voor gemaakt. Dus jongens, vul hem in. Kijk, ja, grappig, die heb ik ook ingevuld, die tweede. Ik zie dat er veel ambitie is, ook vaak veel kennis. Er wordt ook wel veel in bestekken gezet. Maar de praktijk, hoe het uitpakt, is altijd maar de vraag. En je ziet ook via social media vaak dingen voorbij komen. En ik ook dacht dat ik daar anders deden. Ja, leuk om te zien. En ik zie ook wel dat er ook nog wel werk te doen is met elkaar, om daar veel meer uit te halen. De volgende poll. Ja, dat is een goeie. De praktijk is te complex voor slimme maaimethodes. Ja, dat vind ik altijd leuk hoor. Want wat kunnen we allemaal nog beheersen met elkaar en bedenken? En wat zal de natuur uiteindelijk toch zelf bepalen? Dat is,
Dit is een moeilijke, vind ik. Ja, ik denk dat iedereen hier anders naar kijkt naar zo'n vraag. Nou Jelle, komen er al wat dingen binnen? Want dit is kijk. Ah, gach, die heb ik ook ingevuld. Nou, dat is wel heel duidelijk. Het komt eigenlijk ook neer. Dat geldt ook voor oppervlaktewater of grondwatermodellen. Modellen is één ding. Maar de kennis van het gebied en van je beheerder is toch altijd belangrijk. Dus die twee dingen die moeten samenkomen. Naast andere zaken natuurlijk, maar het zijn twee hele belangrijke dingen. Dus vind ik wel duidelijk. Ja, mooi. De derde pol. Bij ons is nog verticale ruimte over. Even iemand die dit kan toelichten, heel snel. Ook voor mij. Verticale ruimte is gewoon water in je watergang tot de drooglegging? Of? Ja, in feite de drooglegging. Ah, de drooglegging. Hmm. Ja. Ja, voor mij kan die altijd omhoog. Dan gaat die naar de ruimte in. Dat mag ook. Misschien ook niet. Hè? Dat is natuurlijk een dingetje in Nederland. Interessant deze. Dat is een moeilijk hoor, vind ik eigenlijk. Ik heb natuurlijk wel een antwoorden. Ik denk dat er heel veel mensen hier wel twijfelen. En ja. Nou, die eerste in ieder geval wordt gelukkig niet zoveel beantwoord. Dus er wordt wel veel gezocht naar de ruimte, denk ik, met elkaar. Dus, nou, interessant. Leuk. Ja, en ik denk dat dat ook wel, hè, wat we zien, dat, als we het hebben over die verticale ruimte, van wat voor ruimte heb je? We hebben in het hele afgelopen jaren waarin we hiermee bezig zijn geweest, ook heel erg gekeken naar van wat kan je nou precies voorspellen? Hè? En kan je nou ook die vegetatiegroei goed voorspellen? En ik zie ook een aantal vragen daarover in de chat voorbij komen rondom woekersoorten en droge zomers. En dan blijkt dus toch altijd dat nou, sowieso elk jaar is weer anders. We zien dat de relaties tussen, dat die per jaar heel erg nog wel verschillen. Dus hoe snel de vegetatie groeit, heeft echt wel ook te maken met het jaar. Dat kan je natuurlijk van tevoren niet helemaal aanzien komen. En tegelijkertijd, als je kijkt naar alleen de pijlen om je informatie uit te halen, omdat je niet zoveel weet over wat er binnen zo'n heel pand gebeurt, kan je niet zo goed zeggen van waar zit nou welke soort. Hè? Dus dat hele idee van waar we mee begonnen ooit, van dat dottermaaien om alleen de verstoppingen eruit te halen, ja, dat blijkt in de praktijk nog wel best wel bewerkelijk te zijn. Omdat je uiteindelijk overal moet zijn. Dus daar zit een hele afweging tussen. Ja, wat zou nou slim zijn vanuit de kennis. Maar ook wat is nou gewoon slim vanuit de praktijk. En vanuit de realisatie dat je al je panden af moet. En dat je dus niet iedere keer heel erg hapsnap gewijs met je materiaal van de ene naar de andere plek kan om er kleine plukjes uit te halen. Misschien soms, als je denkt van nou, er komt nu een hele grote bui aan, waar moet ik dan wezen? Waar moet ik nu heel snel ingrijpen? Als je die kennis dan over de jaren hebt verzameld en geëvalueerd, zou het wel kunnen helpen, maar het blijft lastig om het in je reguliere maaibestek goed mee te nemen. Okay. Dankjewel. Omwille van de tijd, ik had veel liever met jullie nog heel veel vragen beantwoord, dat gaat dus niet, heb ik een paar dingen die ik even mee wil geven aan het einde van dit webinar. Dit is ons 17e webinar, trouwens in 2 jaar tijd nu. Dus dat is ook al wel mooi en er komen er vast ook nogal webinars aan. Op dit moment staan er geen webinars op de planning even, dus daar zijn we mee bezig. Ik wil jullie allemaal vragen, thuis, of waar je ook bent, op kantoor. Als jij een onderwerp hebt wat je graag ook langs zou willen zien komen bij het COP de webinars, of je die even in de chat wil zetten. De chat die bewaren wij en dan kunnen we dus nakijken. Want deze COP's, deze webinars, die organiseren wij niet voor onszelf, maar vooral voor jullie. Dus